Goedemiddag. Dag meneer. Kijk nou toch. Goeie. Hoi, Goeiedag. Oh, je hebt het. Bas. Gar. Oh, kijk nou toch wat. Oh, enig. Je zoekt net toch op een ander bankje. Ja, goed, even bij kennissen van mij dus. En toen dacht je van, ik kon er... Nou, maar als Sunke daar goed komt, dan is het gaat aangenamer hier voor de hunger. Oh. Het is de tweede keer dat ze op tv zijn. Waar was de eerste keer? Bij Geubels, taboe. Echt hoor? Ja hoor. Ja. Dus En wie kwam dat dan? ja, die waren hier met zo'n programma bezig. Met van alle thema's, zeg maar. En daar worden de cameraman van VRT gaat gebouwen en zo filmen en dan mogen we de hang hoog op de foto. Ja, er stond hoogst er nog 3. Oh. Dus, want dit is de dochter en dit is pap. En mam is er niet meer? Nee, helaas. Oh. Oetzijingen en de beste weg, ja. Oh. Dus. Want ik vond dat ook zo leuk, want hij had boelpower Ja, en ze had girlpower. Ja. Dus Ja, dan moet je even de hand... Oh nee, ja, girlpower. En wie heten ze? dit is Bella en dat is Bruno. Bruno. Bruno Ja. denkt ook van, ik reageer niet. Ik doe Hey, net... Bruno. Kijk, hij negeert ons gewoon. Bruno, ben je? Hey, ben je door? Ja, kan ik weg. Goed, Ja. zeker. Ja. Ja, gaat hem te spelen. Ja, maar, en door zitten de huntjes altijd aan, dus het kan goed zien dat er wat andere huntjes ruikt nou. Ja, nee, op het moment ruiken de dames lekker en zie je ze ook in de periode, zal ik maar zeggen. Ah, Dus ja, dan zijn het heren aan het stuiteren. maar hij is wel de pap, hè? Ja, maar dat mag niet, hè. Nee. Dus ik heb 2 aparte bandjes. Dus als ik weggooi, dan gaan ze allebei even apart. En dan slopen gewoon even apart. Dus nee, dat moet niet gebeuren, dat willen we ook niet. Nee, maar ze is echt aanhankelijk volgens mij, hè? Ja, maar hij heeft een beetje het karakter van de man. Die heeft ook een beetje, ja, zeg maar terughoudend karakter. Alleen ze gaat meer open, om het zo te zeggen. Omdat, ja, hij is niet zo bang, hè. Nee, ik kijk ook echt zo van, Bruin. ik maak eens de pest niet lauw. Nou, maar ik zeg, hartstikke leven hond, Ja? dus ja, kind ze me gewoon eieren, is geen probleem. Echt hoor? Ja. Hey Bruno. Ja, Bruin. Hallo. Oh, joh, kijk. Oh. Och, het zien ook echt prachtige hunden om te zien, hè? Ja, schoon. Hè? Ja, ik zeg, Hey Bella. ik hou een nestje. Hey Bella. Denk, Bella. denk 2 jaar geleden. Oh nee, het bedoeld. Zo, maar Het kwam er in één keer van. ja goed, ik hou hem uit Rotterdam weggehaald. Daar moest de weg te veel alles aan. Echt hoor? Ja, maar goed, het ligt dus niet aan de hunger. En de omgeving. Nee, de lui. Dan zijn ze zwak, of gaat angstig, of gaat angst. Zo'n hond, dat vult dat. En dan zegt de hond, alles wat in de buurt komt is een dreiging, Ja. moet ik bieten. En Bruin, eet hem niet op, hè. Hey. Ik ben geen dreiging. Nee. Nee, maar daar gaat het meestal fout bij die hunger. Ze lugen het zwak zijn, gelden ze zich in een pitbull op een ander sterkras. Bruni, kom, Bruin. Hey, kom op. Je moet Je even... moet even water, plantjes water geven. Kom Bruin, kom even hier, kom. Kom, goed zo. Nee, kom maar hier. Allemaal aandachtjes zitten. Dus, Echt geweldig, joh. wel kent ze ook wel eieren. Ja, hoor. moppie. Hè, Bella? Hallo. Hè? Geweldig. Nee. En wie aldus Bella? Dat is 4 juni 2 jaar geleden. Oké. Dus En waarom heb je voor dit ras besloten? Ooit? nee, daar ben ik ooit ingerold. En puur uit. Ik ben bij hen op bezoek geweest. Boven in het land. En dan zat die vriendin toen. Die zei van luister, kijk eens op het balkon. En er lag een Amerikaanse bulldog. 10 maanden oud. 50% kaal van de demodex. Dat is een parasiet in de horen.
en in zijn eigen stront op het balkon. Oh, Hou ik ze gaat van Loester, dat ken niet. Ben ik omgelopen naar die vrouw. Ik zeg, wat is aan de hand? Ja, die hond heeft problemen en toestanden. En hou ze gezegd, ja, de hond heeft allergieën. Dat was niet zo. En dan heb ik gezegd van Loester, om 4 uur reeg je weg. Ik neem de hond met. En dan kan ze kijken op mijn Facebook wat er gebeurt met hem. Ik zeg, dan heeft er de mensen een goed te. En zo ben ik eigenlijk een beetje in dit soort terechtgekomen. Dus ja goed, en dan krijg je dan noorderhand nog in op een camping. Dat wordt ja, niet goed behandeld. Dat heb ik toen metgenomen, dat was een vrouwtje. En zo ben ik daar ingerold. Ja, dan is ze gewoon tot bepaalde rassen een hoop problemen hebben. Allergieën, blind. Brun! Brun! Hé, hey, kom! Brunnie, kom op! Brun! Nou. We hebben het zwaar met de dames. Kom, Brun! Kom! Kom maar, hoog! Kom op, hoog! Kom maar, hoog! Goed oh dus zo. hij is een beetje afgeleid. Ja, ja, dat hebben de heren ook. Als de dames er zo'n bij lopen, hè, Ja, ja. dan hebben de heren ook wel... Ja, ja. Ja, en hun hebben dat maar een bepaalde tijd van het jaar. ja, als het zo bij is boot, hè. Maar sommige mannen hebben dat gewoon het Ja, ganse dat jaar bedoel ik. door. Hè. Dus, Dag in, ja. dag uit. Ja. Ja, daar zit even geen rust in. Ja, maar hij is wel van de aai en de aandacht, dat vind ik er prima. Hé jong. Dus, Hey, bist u echt van hey? nee, ik ben niet van hier, nee. Maar gewoon wel hier. Oké. Ja. Waar bist u van oorspronkelijk? Oersbeek. Ah, dat bist van Oesbeek. Ja. En wie bist in Mechelen terechtgekomen? Ja, via kennissen van familie. Ja, omdat ze niet overal terecht kunnen met hun, hè. In de woning, mits dat ze een huis zelf geld. Ja. Maar als ze ergens ja, gehuurd zou zitten, dan wordt dat moeilijk met zo'n geld, hè. En beveld het hey? Prima. Ja? Dus ja, Want de hoofd maar, kijk, hè? Een tasje koffie heeft een goeie man, heeft Ja. een sigaretje, ja, de gijs hier op het bankje zitten en de kieks gewoon wat er voorbij komt. ja, er zijn mooie auto's voorbij komen van alles. Dus Ferraris, noem het maar op. Ja. En dan, en hier toevallig hier in de buurt. Ja, wij waren vandaag eens een keer in het Heuvelland en we zijn al in Waalwieler geweest, in Wielder. Ja, En we dachten van, we gaan eens even lekker door Mechelen. Ja. En we waren bijna klaar met het rijden door Mechelen en Ja. dan zoeken we die zitten. ja, En dat was zo'n leuk pleetje met die twee flinke hond neven dich. ja. Hè moppie? Hè? Jo. Dan had ik even snel even... Wat ga je me laten zien? Dat is de goede meneer. Ah, door Philippe. Ja, en goed. En moest daar kijken als de trein voorbij komt. Dan zien we de hondjes. Ja. Daar. Och. Als je dat erop. Even nog eens opnieuw. Nog een keer, Ger. Nog een keer. Ging zo snel. Let op. Dus als de trein dadelijk voorbij komt, dan... Ja, en Nou. nou. Hup. Ja, was op televisie. Ja, Hey. ja, wordt wel een leuk stukje. Ja. Ja. Heb je Geubels zelf nog ontmoet? Nee, Ja. zelfs niet. Maar goed, maar dat mag me goed niet veel Nee. doen, dus. Ja. De wets wat hij duidt, hè? Ja, ik heb hem wel eens gezien, de Oh. slimste mensen en zo, maar niet dat ik daar echt... Nee? Nee. Oh. Dus daar is er ook geen mening over of ze hem grappig vindt of niet. Ja, ligt eraan. Af en toe is het net even te veel, vind ik. Ja, goed. Hij is wel grappig, maar als je in een ander programma kijkt, dan zeg ik van nee. Net even, ik vind het wel... Oh, wacht, Brun. Kom, even op, nee. Brun. Kom, hoog. Even luisteren naar de baas. Hoi. Hallo. Ja, lief zijn voor de hondjes, hè. Nee, dat is nu met de dames, het er de hormoontjes vliegen Ja. en dan kinderen af en toe wel eens even gaat grommen. Dus, Hé, maar wat heeft Stik al die leven gedaan? ik ben immer onderhoudsmonteur geweest in de voedingsindustrie, zeg maar.
En al rond alles. Maar ik heb 18 jaar gehad. Ik zit met hier nog met pleitjes en schroeven in elkaar. Ik heb er een ongeluk gehad ook met de tank. Dus daar ben ik nog op wachten op. Opnieuw, nee, je bieterkist? Ja, en ja goed, ik heb 2 bypassen nog erbij gehad. Maar weer prima, dus Oké. we zullen het zo zeggen. Dus ondanks de 2 bypasses, je gunst zich toch nog een sigaretje? Ja, mocht niet hè, maar goed, ik heb ze gehad van, dan scheelt het me 2 jaar langer hè. In mijn leven, moet ik me kwelen. Nee, ik geniet ervan. En dan, ja, prima. En daar is 10 hondjes, hè? Ja. Dus, Hey, het wordt gezellig. ja. De volgende keer, als we dit hier zien zitten, dan trakteren we dik op een tas koffie.